Wie zit er naast me op de kruk? René Kopmels. En waar kom je vandaan, René? Ja, ik woon nu in Veren. Maar daar kom je eigenlijk niet vandaan. Nee, ik kom uit Ierseke. Lust jij een mocktail van Veerle? Ja, Ja? lekker. Ja. Oké. Dankjewel. Je mag even proeven en dan zou ik graag willen weten van jou wat voor jou een geluksmomentje is. En dat kan iets kleins of iets groots zijn. Ja, nou, ik heb die wel eens, niet vaak. Als ik bijvoorbeeld gewoon op de fiets zit, fiets ergens naartoe. En dan komt dat ineens over je. Dan is het net of het verleden, het heden en de toekomst samenvalt. Het is een soort tijdloos moment. En dat geeft echt een gevoel van euforie. En dat duurt soms maar een paar seconden, meestal. Maar het is wel heel duidelijk als het gebeurt. Ja, je bent je er wel heel erg van bewust. Ja, je bent er helemaal bewust van. Het is echt een euforisch moment. Ja. Maar dat is alleen als je alleen fietst? Of heb je het ook wel eens als je in een groepje fietst? Nou, ik fiets zelden in een groepje. Nou, meestal als ik alleen fiets. Ja. Door de polder? Waar dan ook, maakt niet uit. Dat maakt niet uit. Oké. Ja, wel op een rustig stuk, niet midden in Amsterdam. Maar wat een mooi moment dan, toch? Ja, zeker, dat zijn mooie momenten. Ja, en hoe vaak heb je dit soort momenten? Een paar keer per jaar. Dus... De rest is allemaal treurnis en ja. Dus dan valt het nog meer op, hè, snap je? Ja. Gelukkig maar dan. Dat het leven is lijden, hè? Ja. Gelukkig dat die momentjes ja, er zijn. precies, dat houdt me nog op de been. Ja. Ja. Wat mij echt gelukkig maakt met de feestdagen. Nou, wat ik echt leuk vind, dat is samen zijn, hè, met elkaar. Samen zijn, lekker met elkaar aan tafel zitten, lekker wat eten met elkaar. Lekker gezellig met elkaar, laat ik het zo zeggen. Dat maakt de mens gelukkig, vind ik. Met die dagen. Ja, een beetje sfeer, hè, weet je, dat de sfeer er is. En dat is, vinden we gewoon leuk. Vinden we gewoon fijn. Nou, met de kinderen aan tafel, hè. Kinderen, kleinkinderen en mijn mannetje. Allemaal nog compleet. Dus, ja, gaan we lekker eten. Gewoon lekker relaxen. En nog lekker eten met de kinderen. Heel gezellig. Dat was dan toch maar het geluksmoment. Wie zit er naast mij op de kruk? Anita Krijger. En? Uit Vlissingen. En Tilly. En Tilly. En Tilly, de hond. En Tilly is natuurlijk ook uit Vlissingen. En Tilly is ook uit Vlissingen. Ja, Tilly is een geluksmomentje. Vertel. Dat is eigenlijk heel toevallig. Ik ging even wat vragen stellen bij de dierenarts. Eigenlijk omdat ik zeker wilde zijn dat ik niet een hondje zou nemen van de broodvolk. Oh, je had nog niks? We hadden nog niks. Nee. En daar zei de dierenartsassistente... Joh, ik weet een oudere dame en die heeft een pupje. En die heeft er eigenlijk een beetje spijt van. Ze kan het niet aan. Zal ik jullie met elkaar in contact brengen? Nou, dat hebben we dus gedaan. Ik heb die mevrouw gebeld. En ze zei, ja, kom morgenochtend maar. En toen zag ik dit. En toen wist je nog niet of je ze kreeg? Jawel. Ja, dat had ik al wel begrepen. Maar het moet ook wel klikken natuurlijk. Ja. En hoe oud was ze toen? 4 maanden. Dus dan is zo'n hondje... Nou, ze is nu iets gegroeid, maar niet zoveel hoor. Het is ook echt een vreselijk lief hondje. Hoe lang heb je ze? We hebben haar nu 1,5 week. Dat is nog maar kort. Dat is nog maar En kort. is ze dan al een beetje gewend? Ze was heel snel gewend, absoluut. Ja, het was nog even zinnelijk moest er nog even gemaakt worden, maar dat gaat ook allemaal prima. Dus het is van een heel recent geluksmomentje. Buitenom de feestdagen maakt elke dag mij gelukkig. Alleen met de feestdagen wordt er iets extra gedaan aan de sfeer in huis en met name het eten. Maar voor de rest is voor ons, gezien onze leeftijd, elke dag een feestdag. Gewoon gezellig met andere mensen samen, gezellig thuis met je familie en zo. Zeker nu ik hier studeer weg van mijn familie is het wel heel leuk om weer lekker naar huis te gaan en met elkaar te zijn.
ja, gewoon met familie en vrienden zijn. Ook gewoon gezellig thuis weer. En ja, gewoon gezellig sfeer allemaal. Met familie zijn en weer met vrienden. Ook omdat we nu studeren, ben je weg van huis. Dus toch echt wel die sfeer, ja. Kom je hier wel vaker? Ja, ik kom hier heel vaak zelf. Ja? Ja, Wie ben je? Ik ben Chris. En ik woon in Veren, in de mooie stad Veren. En ik ben zelfs beheerder van deze kerk. Oh, dus je komt hier wellicht wel vaker. En je ziet al een beetje aan mijn tenuutje. Zeeuws streepje. Ik ben de Zeeuwse bakker. Dus ben ik ook hier op de markt, ben ik ook Zeeuwse bakker. En Chris, lust jij een mocktail van Veerle? Een mocktail, ja, Veerle moet je toch maar eens doen. Gaan we eens proberen hoor. Dat zal vast goed komen. Hè? Chris, als we het hebben over een geluksmomentje in jouw leven, groot of klein. Ja. Ja, dat is allicht elke keer als je hier de kerk binnenkomt. Ja, maar er zijn er misschien nog wel meer. Ja, er zijn zeker wel meer lichtmomentjes. Positieve dingen natuurlijk. Het mooiste is natuurlijk dat ik heel lang geleden, ik ben nog niet zo oud hoor, maar heel lang geleden heb een vrouw ontmoet. En hoe ontmoet je nou je vrouw? Hier in de kerk? Nee, niet in de kerk. Nee, was op school nog. Dus dat was ik iets jonger. En waar zat je op school? In Middelburg zat ik toen op school. En ik zat er zo bij het schoolplein, zo met mijn schoolmaatje zo te kijken zo. En één keer stopt daar een brommetje, een zwart brommetje. Met een vrouw met een zwarte leerjas, een zwarte jas. Een zwarte helm. En die doet de helm af. En jullie zaten met z'n allen toe te kijken? Oh, nee, ik voornamelijk. Maar de rest zat ook een beetje te kletsen zo, 's morgens vroeg. En ze doet de helm af. En zoep, blond haar. Oeh. Nou, dat was voor mij een geluksmomentje. En nog steeds zijn we gelukkig getrouwd. Heel erg gelukkig. Dus dat vond ik wel een bijzonder momentje. Dat vergeet ik niet. Rijdt ze nog op een brommertje? Nee, dat niet meer. Dat niet meer. Nee. En doet ze haar haar nog wel eens zo? Ja, dat zal ze wel doen. Maar ach, je weet hoe het gaat en dat ken je dan. Maar buiten dat was even, wow. Dat echt zo'n moment van, ja, leuk. Dat is een moment dat jij nooit meer vergeet? Nee, doe ik ook niet hoor. Nee, doe ik niet. Nee, dat is leuk. Zeeland heeft veel geluksmakers. Juliette is er ook één. Zij is contactclown in verzorgingshuizen. Zo ook hier in Veren en ik loop vandaag een ochtendje met haar mee. Dit is de wasruimte. Dat is wel een rustige ruimte. Ik ben dit zo gewend, ik doe het nu al 14 jaar, 15 jaar. Ja. En waar we nu zitten is gewoon een hele fijne plek om mezelf om te kleden en te sminken. Ik ben niet een extreem gesminkte clown, maar wel voldoende om net anders te zijn dan gewoon. Dan word ik van Juliette meer naar Dora gestuurd door mezelf. Dat is wel belangrijk. Voilà. Zo. Ja, Dora, waar gaan we nu naartoe? Vanochtend gaan we naar afdeling Rozenhof. En wat gaan we daar doen? Ik ben nou Dora en ik ga nou op bezoek. Ik ben benieuwd. Goedemorgen. Ja. Ja, leuk ja. Ik las erover. Ik was al vaker aan belangstelling voor clinic clown. En toen las ik over clown voor mensen met dementie. Of mensen met verstandelijke beperking. Toen dacht ik, dat lijkt me een mooi werk. Hoi. Hallo. Hallo. Ja, lekker stuk, ja. Nou, jij ook hoor. Wat vindt u van Dora? Nou, leukste dingetje. Is het wel leuk? Ze is leuk, komisch. Kun je om lachen. Ja. Het is ook de aandacht voor de mensen zelf. Gewoon het personeel werkt keihard. En ik denk dat ik er iets aan toevoeg door het gezellige ervan en het extra. Ja. Kun je erop spelen? Ik zal eens even kijken. Ik heb er nog geen ruzie mee gehad.
Ze mag nog rustig komen. Wie zit er naast mij op de kruk? Patrick, samen met Julia. En Patrick, waar komen jullie vandaan? Seroskerken. Seroskerken, Walcheren. Of Walcheren inderdaad. Walcheren, ja. Zeker. Lust jij een lekkere mocktail van Veerle? Zeker. Ja? Als ik jou vraag, een groot of een klein geluksmoment, ja, dat is eigenlijk een beetje een open deur, hè? Ja, nee, we zijn precies 3 weken geleden trotse ouders geworden van Julia. En hoe gaat het? Heel goed. Ze is rustig zoals je ziet. En ze laat ons ook slapen, dus dat is voor ons natuurlijk ook mooi. En we zijn er heel blij mee. En zij heeft ook nog een grote zus? Ook nog een grote zus, ja. Die kan niet meer zo stil zitten. Die rent hier door de grote kerk op dit moment. Als je dan het ene geluksmoment met het andere geluksmoment vergelijkt, is er dan verschil? Nee? Dat maakt niet uit. Nee, en waar zit hem dat in? Ja, er zijn al 2 prachtige kinderen. En nee, daar geen onderscheid in. Nee, maar het zou kunnen dat bij de eerste de verrassing nog groter was, hè? Nee, dat blijft toch speciaal. Wat maakt u nou gelukkig tijdens die feestdagen? Nou, met een heleboel vrienden en kennissen. Maar mijn kinderen zitten allemaal in het buitenland, dus die zie ik niet. Dus ik ben echt aangewezen op mensen die hier in de buurt wonen of ergens anders waar ik bij kan zijn. Lekker relaxen, lekker eten, samen voor het open vuur zitten. En misschien een lange wandeling maken als het zulk weer is. Goed eten, gezelligheid, familie bij elkaar. Ja, toch? Wie zit er naast mij op de kruk? Karin Starmans. En waar woon je, Karin? Ik woon in Vlissingen. Nog sinds 4 jaar. Nu weer terug. Terug? Want je bent een geboren Vlissinger? Nee, ik ben geboren in Rotterdam. Nou, in Groningen. Daar ben ik verhuisd naar Rotterdam. En daar heb ik eigenlijk mijn hele leven gewoond. Als jong kind en ouder. En toen naar Vlissingen verhuisd. En op een gegeven moment de liefde van mijn leven ontmoet. En naar Dinteloord gegaan. En weer teruggekomen voor mijn kinderen. Aha. Lust jij een mocktail van Veerle? Ja, doe maar. Eens proberen? Ja, proberen gewoon. Als je het nou hebt over geluksmomentjes, groot of klein, waar denk jij dan aan? Dan denk ik op het moment dat na een hele zware, moeilijke periode, dat mijn zoon is overleden. Oei. Ja. Hoe heet je zoon? Roy. Roy. Ja. En hoe lang is dat geleden? Dat is nu, kijk, 24 jaar geleden. Ja. En 5 jaar daarna heb ik de man van mijn leven ontmoet. Dus ik kreeg weer een kans om toch een gelukmoment te ervaren eigenlijk. En nog steeds gelukkig. Ja, is het 1 lang geluksmoment al? Nou, we hebben ook wel eens ruzie hoor. En hoe heet die liefde van je leven? Rob. Rob. Ja. En beschrijf Rob eens. Rob is een hele lieve, zorgzame, grote man. Want ik ben 1,50 en hij is 1,90. Wauw. Ja. En, dus je kijkt letterlijk tegen hem op? Ik kijk letterlijk tegen hem op. En hij is ook de man eigenlijk die een luisterend oor heeft. Ik zeg altijd van, hij heeft me verstaan. Ik heb veel gesproken, maar eindelijk iemand die me hoorde. En hij is ook net zo blij met jou? Ja. Ja? Ja, dat zegt hij tenminste. Oké. En nog steeds. Dat zou ik dan maar gewoon geloven, hè? Ja hoor, en we genieten nog iedere dag van elkaar. Nou, heel met alles mooi. erop en eraan. Wat maakt u gelukkig tijdens de feestdagen? Iedereen bij elkaar, het gezin. Samen zijn met het hele gezin en met de kinderen, met de familie. Gewoon eigenlijk lekker met je eigen familie, lekker eten, lekker kneuteren thuis bij de kerstboom, lampjes, kaarsjes en gezelligheid met elkaar. Mijn familie bij me hebben aan tafel, gezellig. Dat is het belangrijkste, toch? Heel simpel. Wie zit er naast mij op de kruk? Erik van der Linden uit IJsselstein. Uit IJsselstein? Uit IJsselstein, bij Utrecht. Even een weekendje weg? Even een weekendje weg met broer en zus en partners. Dus dat is al een geluksmomentje. Dat is al altijd een jaarlijks terugkomend geluksmomentje. Lust jij een echte Zeeuwse mocktail van Veerle? Absoluut. Heerlijk. Dankjewel, Veerle. Als we het dan over andere geluksmomentjes hebben, waar denk je dan aan?
Nou, geluksmomentjes, ja, dan denk ik in eerste instantie altijd aan mijn moeder. Mijn moeder leeft niet meer. Maar het feit dat ik zo'n lieve moeder heb gehad, dat is iets van een geluk dat je altijd bij je draagt. Dat is iets wat je je nu realiseert. Ja, ineens maar met de vraag. als je 7 jaar bent, dan vind je je moeder gewoon vanzelfsprekend, hè? Ja, dat klopt. Ja, en nu mis ik haar. Ja. En waar zit het hem in? Wat mis je van haar? Nou, dat is iemand waar je altijd de ups en downs direct mee wil delen. Dus de dingen die je meemaakt in je leven. Je zou het nog wel eens even willen bellen. Ja. En wat zou je dan vertellen? Dat het goed met me gaat. Ik denk dat ze dat ook graag wil weten en horen. Ja. En ik ben dankbaar. Mijn moeder was ook altijd echt een dankbaar persoon. Dankbaar voor kleine dingen. En ja, dus als ik een momentje van dankbaarheid heb, dan denk ik ook altijd aan mijn moeder. Lijk je op haar? Ik lijk op haar. Ja? Ja. In wat? In uiterlijk of in innerlijk? Nee, ik denk juist wel zielscontact en dezelfde dingen fijn vinden. De passie voor dansen, maar ook het aandacht voor mensen, oprechte aandacht voor mensen. Ja. En passie voor dansen, zeg je? En passie voor dansen, ja. En wat voor soort dansen? Van alles. Ik heb heel veel gedanst. Ik ben begonnen met stijldansen, maar ik heb ook moderne jazz gedanst en een beetje freestyle. En, ik geef nu nog dansles met mijn vrouw aan senioren. Ja, ik ben zelf ook senior inmiddels. Maar... Dus dat vind ik ook wel leuk in een buurthuis in de buurt van IJsselstein. En dans je ook nog wel eens als het niet voor werk is? Nou, het is niet echt werk, dit is meer hobby. Maar ja, ik ga nog wel heel graag een keer dansen, maar dat doe ik bijna niet meer. Want stijldansen, dat zie je toch nergens meer? Nee, dat zie je bijna niet meer. Nee, dat klopt. Maar als wij nu even hier een walsje doen, dan dat zou kunnen. Geen enkele moeite. Geen enkel probleem. Oké. Nou, ondertussen staat je mocktail klaar. Dankjewel. Zullen we maar zeggen op je moeder? Op mama, ja, absoluut.